We zijn in de Bergkerk, een van de oudste kerken, 11e, 12e eeuw van Deventer. Een prachtige middeleeuwse kerk. Nou, je ziet op dit moment wordt de kerk ook gebruikt voor een kleine tentoonstelling. Maar ondertussen komen mensen ook gewoon de kerk binnen om de kerk te bekijken. De kerk is van dinsdag tot en met zondag open. Dus dat is ook de bedoeling. Zoveel mogelijk mensen zonder drempels naar binnen om van dit prachtige monument te kunnen genieten. Nou, die openstelling van kerken is ontzettend belangrijk, zeker voor steden als Deventer die een toeristische stad, een cultuurtoeristische stad willen zijn. Het zijn gewoon belangrijke, het klinkt misschien ordinair, belangrijke toeristische attracties. Dat maakt die stad aantrekkelijk, dat zorgt dat mensen naar die stad komen, dat zorgt ook dat mensen geld uitgeven in die stad. Ze gaan naar de horeca, naar de winkels. Het is van economisch belang en het is van cultuurhistorisch belang dat die kerken open zijn. En dat maakt de stad juist aantrekkelijk en dynamisch. Je ziet nu vaak kerken waar toch de combinatie is van enerzijds toerisme en ook toch gewoon de eredienst. En dat moet je respecteren, daar moet je ook niet moeilijk over doen. Maar om die kerken open te houden, moeten ze vaak allerlei ingewikkelde acties doen. Terwijl het vaak maar gaat om een bedrag van 30.000, 40.000 euro. Het gaat vaak om de kosten van wat onderhoud, verwarming en dergelijke. Nou, dat moet het ondernemers waard zijn. Omdat datgene wat die stad aantrekkelijk maakt, waarvoor die mensen naar die stad komen, waarvoor ze dus geld uitgeven. Ja, dan moet je dus bereid zijn om daar wat in te investeren. Ja, en dan gaat gewoon het oude principe gelden. De kost gaat voor de baat uit. Deventer is nu een fantastische stad. Waar je ook komt, monumenten, straten, pleinen, fantastisch. Ik bedoel, levendig, actief, dat wil ik zo behouden. Dat is ook mijn inzet. En wil ik dat doen, dan moet ik daar zeker de ondernemers bij betrekken. Want dat is ook hun belang. Ik moet aan hun ook vragen, maak dat mogelijk. Zorg dat die monumenten in stand worden gehouden. En doe uw bijdrage erbij. Dat zullen we de komende jaren moeten gaan waarmaken. En dat is een nieuwe benadering.